Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor openbaar bestuur, voor besturen en netwerken. Hartelijk welkom Kees van Lieren, oud-burgemeester van Sluis. Welkom. Dank je Jan, dank je. Kees, wanneer was jij burgemeester van Sluis? Dat is geweest 1995 tot en met 2001. Geweldig. Daarvoor ben je natuurlijk geboren in Zeeland, in Bruinisse begrijp ik. Klopt. En daar ben je nu ook weer woonachtig. Back to the roots zeggen ze dan. Back to the roots. Back to the roots. Ja. Je hebt dan het middelbare school gedaan in? In Zierikzee, professor Zeeman Lyceum. Ja. En toen? En daarna ben ik in het bedrijfsleven gegaan. En op een bepaald moment werd ik getrokken als het ware door het openbaar bestuur. Dus ik heb heel veel functies in wat je heel mooi noemt het maatschappelijk middenveld vervuld. En op verschillende beleidsvelden. En je bent eerst in de gemeenteraad geweest? Ik ben eerst in de gemeenteraad. Daarna ben ik na een heel korte periode, na 2 jaar, was ik wethouder en local burgemeester in mijn geboorteplaats. Van Bruinisse dus? Van Bruinisse. En ik combineerde dat met het voorzitterschap van de overkoepelende organisatie van alle vissers in Zeeland. En de naam is Zeevibel. Zeevibel, dus Vereniging tot Bevordering van de Zeeuwse Visserijbelangen. Dus dat betekent de schelp- en schaaldiersector, maar ook de Noordzeevisserij, de binnenvisserij. Dus het was een platform, een overkoepelend orgaan, zeg maar, voor de belangenbehartiging van alle Zeeuwse vissers. Zeeuwse kan bijna niet, hè? Zeeuwse kan bijna niet. Maar toch, Brabant begon op een gegeven moment te trekken. En toen ben je burgemeester in Brabant geworden. Toen ben ik burgemeester in Putten geworden, in West-Brabant. Ja? Dat was op zich best bijzonder, want ik was van protestantse huizen. Ja, vertel, want... daar waren alle mensen katholiek. Ik ben daar niet veel protestanten tegengekomen. Nee. En daar was natuurlijk toch wel een zekere sepsis in de beginperiode. Maar ik heb dat op mijn manier, om toch volledig te integreren in de samenleving, gezegd, wat doe ik nou? Ik ga niet naar de kerkdiensten, maar ik ga wel naar, op het moment dat er iemand komt te overlijden, ga ik naar een avondwaak. Nou, ik denk dat je toch een beetje uit moet leggen in het protestantse Zeeland wat een avondwaken is. In Zeeland is dat minder bekend, behalve dan, we hebben gelukkig ook nog een aantal katholieke enclaves in Zeeland, dus daar is dat wat meer bekend. Ja. Maar de dag voorafgaand aan de uitvaart was dat een half uur dat er een samenkomst was in de kerk. En of het nou iemand was die 5 was of iemand die 95 was, ik dacht daar moet ik mij laten zien. Ja. En het ijs was heel snel gebroken, dus er was... Wat dat betreft geen enkele rancune dat er een protestant, want je moet het ook in het tijdsbeeld plaatsen. Het was natuurlijk wel 30 jaar of 35 jaar geleden. Ja, toen waren er nog grote verschillen tussen... En toen waren er dus toch nog best grote verschillen tussen katholicisme en protestantisme. Ja. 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 En na Putten, waar ben je toen gegaan? En na Putten ben ik burgemeester van Sluis-Adenburg geworden. Dus toen ben ik naar West-Vlaanderen gekomen. En na Sluis-Adenburg ben ik burgemeester van Noord-Beveland. Dus dat was... Het voormalige eiland Noord-Beveland, gemeente Kortgeen en Wissekerken werden samengevoegd, dat werd Noord-Beveland. En daar ben ik toen ook burgemeester geworden. En na het burgemeesterschap van Noord-Beveland, wat heb je toen gedaan? Na het burgemeesterschap ben ik weer teruggegaan in heel veel functies in het maatschappelijk middenveld. Ik ben onder andere 12 jaar bestuurslid geweest van de grootste vereniging van Nederland, de Bondsraad van de ANWB. Ik ben lid geweest van de Waddenadviesraad. Ik ben voorzitter geweest van de Nederlandse Oestervereniging 10 jaar. Dus dat is de belangenbehartiging voor alle oesterkwekers, maar ook de oesterhandelaar. En ik ben, andere functie was voorzitter van de stichting Vrienden van de Mossel. Waarvan de helft van de leden bestond uit Vlamingen en de andere helft uit Nederlanders. In de hoogtijperiode hadden we zo'n 7000 leden. Dus ik heb in dat maatschappelijk middenveld heel veel functies vervuld, maar ik ben bijvoorbeeld ook weer in het politieke middenveld terechtgekomen. Ik ben informateur geweest in de gemeente Zundert. En welk jaar was het? Dat weet ik niet meer precies. Dus de gemeenteraadsverkiezingen van? Nee, dat was tussentijds. Want Zundert, interim? Interim. Zundert, dat is natuurlijk een hele lastige, was destijds een hele lastige gemeente. Het is nu gelukkig veel verbeterd, maar het was tussentijds. Toen ben ik informateur en formateur geweest. Dat ben ik ook een keer tussentijds in de gemeente Sluis geweest.
En welk jaar was dat, weet je En dat? dat weet ik ook niet meer precies wanneer het was. Oké, maakt niet zoveel uit. Dat maakt niet zoveel uit, denk ik. En ik ben er 2 keer geweest in de gemeente Woensdrecht. Ah ja, ook in West-Brabant. Ja, in West-Brabant. Ja. Dus behalve visserij, hè, mosselen, oesters, heb je dan ook nog commissariaten? Ik ben ingevuld? commissaris bij een zeer groot Vlaams-Nederlands bedrijf. Dat is de firma Cordeel. Hoofdvestigingen is in Vlaanderen, in Temse. In Nederland vestigingen in Zwijndrecht, Vlissingen en Terneuzen en een vestiging in Bulgarije. Dus een vrij groot bouwconcern met zo'n meer dan 2000 werknemers. En dan ben je commissaris. Daar ben ik commissaris. Zeg, en Vlaanderen, wat zijn je connecties daar nog meer mee? Ja, in Vlaanderen, ik heb nog niet zo lang geleden, in december, heb ik een oorkonde ontvangen van de Vlaamse ambassadeur, omdat ik in de grensoverschrijdende samenwerking veel heb mogen investeren in mijn carrière. En ik heb dat op verschillende beleidsvelden mogen doen. Ik heb dat gedaan uiteraard in de schelpdiersector met de mosselen en met de oesters, want zo'n 65% van deze producten, die gaan naar Vlaanderen. Ja, nou. Die mensen weten wat het betekent, wat de Zeeuwse zilte zaligheden, wat dat in zich herbergt. En ja, laten we wel zijn, als je in de noordelijke provincie ziet, als je nou bijvoorbeeld in Nederland, in Groningen of in Friesland komt, dan denken sommige mensen nog dat oesters aan een boom groeien. Dus in Vlaanderen hoef je dat niet te vertellen. Oké. We spreken dezelfde taal, maar ondanks dat feit blijven er ten alle tijde op veel beleidsvelden blijven er cultuurverschillen. Er blijven heel veel cultuurverschillen tussen Nederland en Vlaanderen. Ja. En ja, ik heb daar op mijn wijze een bijdrage aan mogen leveren. Ik heb dat in ziekenhuizen gedaan. Ik ben bestuurlid geweest onder andere van het AZ Sint-Jan ziekenhuis in Brugge. Dat had te maken met de traumaheli. Ja, vertel. Dat had te maken, het was een heel bijzonder verhaal. Dus kijk, toen ik burgemeester in Sluis werd, toen werd gezegd van, wij worden in West-Vlaanderen, maken we gebruik van de traumaheli uit Rotterdam, gekoppeld aan het Erasmus ziekenhuis. Kijk, in Nederland is de systematiek zodanig dat academische ziekenhuizen, daar is een samenwerkingsmodel met de ANWB. Dus de traumaheli wordt door de ANWB aangestuurd vanuit een academisch ziekenhuis. En voor West-Vlaanderen, heel Zuid-Vlaanderen, was dat destijds Rotterdam. Maar dat is natuurlijk een behoorlijke afstand. Dus de raad die stelde mij de vraag, wel nu probeer jij zaken te doen met Brugge, met het ziekenhuis AZ Sint-Jan in Brugge, waar de traumaheli, de mugheli zoals men die in Vlaanderen noemt, is gestationeerd. En ja, dat was een makkelijke vraag, maar dat was niet direct in te vullen. Je stuit dan toch weer op die cultuurverschillen, ondanks het feit dat we dezelfde taal spreken. En vervolgens zeg ik ook altijd, wat is nou de grens? Dat is niet meer en niet minder dan een litteken in het landschap. Ja. Maar om bruggen te bouwen, dan is het toch altijd nog heel lastig. Maar ja goed, ik ben een netwerker van huis uit, dus eten en drinken, zeg ik altijd, is de smeerolie voor het netwerken. En een jaar later is het mij gelukt om gebruik te maken van de mugheli in West-Vlaanderen. Ja, maar ook betekende in feite dat op een later moment ook de andere gemeenten in Zeeuws-Vlaanderen gebruik maakten van de diensten van de mugheli. Ja, want het verdronken land van Saaftingen, in de gemeente Hulst, die maakt er ook gebruik van. Die maakt er nu inmiddels ook gebruik van. En daar zijn we heel blij mee, want je zit natuurlijk met het opkomend water. Als daar een gids in dat verdronken land van Saaftingen, die is aan de tijd gebonden dat die dus de mensen weg moeten hebben uit het verdronken land. En dan kunnen wij via 112 kunnen wij de mug bellen. Ja. Zeg, en dan de alcohol. Dus er is ook een actie gestart in België, heb ik begrepen. Ja. Wij kennen allemaal de Bob. Hoe is dat gegaan? Nou, dat is op zich heel bijzonder als ik dat verhaal boven de Moerdijk vertel. Ik word altijd getroffen als ik richting Rotterdam of boven Rotterdam rijd door de prachtige billboards Bob-campagne. Ja. Met andere woorden, dat suggereert van, wij hebben dat in Nederland met elkaar bedacht. Maar de werkelijkheid is, en ik vertel graag de werkelijkheid, is dat de Vlamingen dat bedacht hebben. Dus ere wie ere toekomt, zeg ik altijd. En ik was zeer bevriend destijds, toen ik burgemeester in Sluis was, met de gouverneur van West-Vlaanderen. Dat was destijds Paul Breijnen. Nu is dat meneer de Caluwe, maar destijds was dat Paul Breijnen. En ik heb Paul Breijnen uitgenodigd op het Belfort
het Belfort, zoals de mooie zeggen, ja. in Sluis. Wel nu, ik heb toen de gedeputeerde die verkeerszaken in de portefeuille had, dat was destijds Jaap Henneke. Van de Provinciale Staten? Van Provinciale Staten. En dat is in feite de start geweest van de Bob-campagne in Nederland. Dat is in eerste instantie geïmplementeerd in het kader van de verkeersveiligheid duurzaam Zeeuws-Vlaanderen, duurzaam West-Zeeuws-Vlaanderen was dat. En vervolgens is dat in heel Zeeuws-Vlaanderen uitgerold en op een moment is er opgeschaald. En dat betekent dat het dus in Nederland de Bob-campagne, ja, iedereen kent het, iedereen weet het. En het heeft in de loop der jaren heel veel mensenlevens gespaard. Klopt. Ben je Bob? Zeg het hardop. Zo is dat. Zo is dat. Zo is dat, ja. Zeg, behalve dat heb je ook nog medewerking verleend aan grensoverschrijdende grensparken. Hoe is dat gegaan? Ik ben burgemeester van Putten geweest. Ja. En, dat ligt in het gebied de Zoom, Kalmthoutse Heide. En dat is in de loop der jaren dus een natuurpark geworden. Het grootste natuurpark van de Benelux. Dus het resorteert ook onder auspiciën van de Benelux-Unie in Brussel. En de voorzitter was de oud-senator, dus lid van de Tweede Kamer zouden we in Nederland zeggen, een advocaat Herman Suikerbuik. Die ook jarenlang burgemeester van Essen, en dan Essen in België uiteraard, onder Roosendaal is geweest. En toen er een vacature kwam, hebben ze mij gevraagd. En ik ben dat dus 7 jaar ben ik voorzitter geweest van het grenspark De Zoom, Kalmthoutse Heide. En in dat bestuur zaten de burgemeesters van Essen, van Kalmthout, van Stabroek en van Woensdrecht. Dus het ligt, je moet ingeklemd tussen Antwerpen en Breda, Rotterdam. Laten we zeggen, die hoek zou je het moeten zoeken. Ik ben destijds beëdigd door Henk Bleker, staatssecretaris en aan de Nederlandse zijde, en Joke Schouwvliegen, de minister van Milieu, aan de Vlaamse zijde. Het was, bij de start was het 4000 hectare en daarna werd het 6000 hectare. Dus het was een heel mooi gebied. En in het bestuur hadden ook zitting uiteraard de natuurorganisaties, dus aan de Nederlandse zijde Staatsbosbeheer, Natuurmonumenten, Boschap Zuid, aan de Vlaamse zijde Natuurpunt, dat is een natuurorganisatie met meer dan 100.000 leden. Ja. En Agentschap voor Natuur en Bos. En ja, de opdracht van de voorzitter was om alle kikkers dezelfde richting, in ieder geval in de kruiwagen proberen te houden en ook dezelfde richting te laten kijken. Ja, maar dat was jou wat toevertrouwd, want jij bent burgemeester van Adenburg geweest. Dat bedoel ik, dat bedoel ik. Dus, dat is de kikkerstad, hè? Ja. Nou, Kees, het heeft natuurlijk ook veel navolging gehad, want het grenspark het Zwin, dat is natuurlijk ook gevormd natuurlijk. Zeker. Ze hebben ook een aantal keren, of 1 keer, hier mensen van dat grenspark, een week van de Zwinstreek hebben we hier in de studio gehad. Ja, ja. En bovendien is het grenspark Groot-Zaaftingen, als de Hedwigpolder onder water gaat. Die komt gedeelte van Prosper Paul Hedwig, komt erbij. En ja, dit heeft ook zijn navolging natuurlijk. Absoluut. Oké, dan is er ook nog zoiets van, Philips de Goede. Die heeft ook in de tijd, dat is al lang geleden, heeft hij een oorkonde verleend. Hoe heet dat ook weer precies? Ja, je hebt de orde van de prinsen, maar waar jij op doelt, denk ik, dat heeft te maken met het feit dat ik dus in september, de maand september, 2019, die nog moet komen, 2019, dan word ik geïntroniseerd in het broederschap van het Guldenvlies in Brugge. Maar dat was toch vroeger alleen maar voor mensen van adel? Ja, maar dat is de orde. Maar dit is het broederschap. Dus je moet dit vergelijken. Dat is een platform, zeg maar, voor culturele en culinaire activiteiten. En ja, het is vergelijkbaar met de serviceclub als de Rotary of de Lions of de Kiwanis. Ja. En er wordt ook elk jaar gedoneerd aan een goed doel, zeg maar. Dus wat heel bijzonder is, dat dus het afgelopen jaar, of het vorige jaar moet ik zeggen, een donatie is beschikbaar gesteld aan de Muggelie. Aan de Muggelie in Brugge. Dus dat past precies in het plaatje, zou je kunnen zeggen. Ja. En hoeveel mensen uit Nederland zijn dan lid van zo'n broederschap? Dat is een beperkt aantal, want het overgrote deel... dat zijn, ik, maar ongeveer hoeveel? Ja, ik denk dat ongeveer 80-90% mensen uit Brugge en omgeving. En dat zijn dan met name mensen uit het bedrijfsleven, vertegenwoordigers uit het bedrijfsleven, het onderwijs,
maatschappelijk middenveld zou je kunnen zeggen. Ja. Dus uit alle lagen van de bevolking. Ja. Ja, en dan het laatste onderwerp. Wij zijn beiden naar de uitvaart van de stadsomroeper van Sluis geweest. En daar heb je ook nog een woordje gedaan. Hè? Ja. Ik denk dat je het altijd in 3 facetten opbouwt, zoiets. Hè? Je ellende. En hoe ga je dan verder? Ellende. Nou ja, kijk, ik kom uit een Calvinistisch deel dat bedoel van ik. Zeeland. Dominee spreekt. En daar heb je nog heel veel dominees die op zondag die preek samenstellen. En die bestaat altijd uit 3 delen. Dat is een stuk ellende, dan komt de dankbaarheid en tenslotte de verlossing. En ik heb in ieder geval het goede heb ik daaraan behouden. En dat is niet dat ik preek, maar dat ik altijd mijn toespraken, die ik vaak aan l'improvist hou, dat ik die altijd uit 3 delen opbouw. Dus ik probeer altijd zo eerst met het, laten we zeggen, het sombere te beginnen. En dan verder. Dan gaan we wat opschalen. En in feite moet je, dat is ook een beetje de Vlaamse mentaliteit, dan moet je altijd een beetje blijmoedig naar boven kijken en dan zeg je, wel nu. Ja. Zeg dan West-Vlaanderen, want daar zitten we nu. Hoe zie jij de toekomst van West-Vlaanderen wat betreft toerisme of wat zouden kijkers, welke boodschap kun je meegeven? Ja, het is denk ik een heel lastig gebied omdat we te maken hebben, dat is een cliché uiteraard, met een krimpende bevolking, met vergrijzing in dit gebied. Ik noem het altijd een 3-dubbele vergrijzing en ik zal je ook vertellen waarom. We hebben te maken met dat de mensen gezien het woon- en leefklimaat van nature oud worden in dit gebied. 2, je hebt mensen, net als ik, back to the roots, maar ik heb het dan in Noord-Zeeland. En 3, mensen die een caravan of een tweede huis hebben gekend en die komen terug naar dit gebied, want het aantrekkelijk gebied is om te wonen. En dus na de pensionering met name. Dus dat betekent die 3-dubbele vergrijzing. En aan de onderkant van de bevolkingspyramide heb je te maken met de ontgroening. Dus jonge mensen die hier geboren zijn, waarvan de familie hier woont, die gaan studeren, hbo, universitair. En die zie je meestentijds nooit meer terug. En dat betekent dat niet nu, maar dat was ook in mijn tijd, die bevolkingspyramide in disbalans is. Ja. Die is niet in evenwicht. En dat is een heel lastige om daarin in te grijpen, want ja, het is een prachtig gebied hier, maar het is wel de periferie van Nederland. Dus ja, wat booming is, dat is natuurlijk, en waar we tij mee hebben, dat is het toerisme. Er is natuurlijk enorm veel de laatste jaren hier aan de kust gebouwd. Dat betekent heel veel werkgelegenheid. Maar aan de andere kant is het altijd gevaarlijk als je op 1 paard wedt en als je alleen op dat toerisme inzet. Dus ik denk dat je toch moet proberen, en dat is natuurlijk wel eens in Schoondijken geprobeerd, ook op andere concepten, innovatieve concepten, waar je hier toch een schitterend gebied hebt met een mooi achterland in België, dat je daarop in moet zetten. En dat je wat schone industrie hier naartoe zou moeten halen. Kijk, vervuilde industrie is niet in harmonie met dat toerisme, dus je moet inzetten op wat innovatieve concepten. Ik denk dat er best wel wat mogelijkheden zijn. En ja, dat zul je wellicht kunnen bewerkstelligen met Europese subsidies. Ja, en ook veel samenwerken, wat jij altijd gedaan hebt, met de Vlamingen natuurlijk. Met de Vlamingen. Ik heb destijds, was ik de initiator van het kleine industrieparkje, bijvoorbeeld in Ede. Oh. Ja, en ik heb toen gezegd, het is aan de Nederlandse kant, maar je zou in feite moeten proberen om zo'n grensoverschrijdend park, om dat tot invulling te brengen. En dan kun je profiteren van subsidies vanuit Brussel. Nou, dit gezegd hebbende, dus. Kees. Ja, hartelijk dank voor dat jullie weer gekeken hebben. En ik kan niks anders zeggen dat wij Kees van Lier van harte feliciteren met in de toekomst benoemd te worden tot het broederschap van het Gulden Vlies. Dankjewel, Jan. Kees, hartelijk dank. Mijn welgemeende dank. Oké, graag gedaan.